Hoe ontwerp je je eigen PCB? Ik ga een PCB ontwerpen voor mijn LSM 8-baan lancering. Deze video maak ik in samenwerking met JLC PCB. Het ontwerpen van een PCB is niet heel moeilijk. Laten we er direct aan beginnen. Ik open Autodesk Fusion en daarin maak ik een nieuw project aan. Dan druk ik op Create Sketch en dan selecteer je de onderkant. Dit kan je het best doen door hier bovenaan op de kubus op top te klikken. Dan zie je het ondervlak langs de bovenkant. Ik ga eerst een case tekenen waar ik de PCB kan insteken. Zo is alles precies afgestemd op elkaar. Om de case te tekenen begin je best met een rechthoek. Ik druk op Create en dan op 3 Points Rectangle. Hierdoor kan je elke zijde van de rechthoek instellen. Ik heb als lengte voor deze case de lengte van 1 railhouder gekozen. Dat is een onderdeel uit mijn project. Daarna heb ik alles nog 3 mm naar buiten getrokken. Zo heb ik dus een rand van 3 mm. Dit is sterk genoeg voor de connectors in te steken. Daarna klik ik op Finish Sketch en dan ga ik deze bodemplaat uittrekken. Ik kies hier min 3 mm. Hierdoor moet ik straks geen rekening houden met deze 3 mm. Dan ga ik de randen naar boven uittrekken. Hier kies ik voor 6 cm, maar ik klik wel op New Body. Dan kan ik het apart aan en uitzetten. Ik kan dus bodem en dan midden en dan het deksel apart aan en uitzetten en dat maakt het een pak makkelijker. Daarna heb ik nog een deksel voor de case nodig. Ik selecteer weer het bodemvlak en rek dit uit met min 3 mm. Ik kies een offset in het venster aan de zijkant op min 6,3 cm. En ik kies terug New Body en dan kan ik ze terug aan en uitzetten zoals ik wil. Dan doe ik nog eens hetzelfde, maar nu met het binnenste stuk van het grondvlak. Ik rek dit uit en ik zorg dat het aan de onderkant van het deksel komt, waardoor het deksel een klein beetje overlapt met het midden. Hierdoor past het goed in elkaar. Ik ben ook fan van een afgeronde case, daarom ga ik op de hoeken van de case cirkels tekenen met een diameter van 6 mm. Als ze allemaal getekend zijn, klik je weer op Finish Sketch. Dan kan je de buitenste hoekjes wegsnijden door terug op de Extrude knop te drukken, maar deze keer alles gewoon weg te snijden. Daarna ga ik nog versteviging maken voor de M3 schroeven die ik er wil inzetten. Dus ik gebruik terug dezelfde cirkels en die rek ik uit naar beneden. Nu zijn het stevige cilinders. Bij deksel moet je er wel rekening mee houden dat de cilinders mogelijk in de weg zitten voor het overlappende gedeelte. Daarom snijd ik uit dat stuk nog een hoekje weg. Nu deze versteviging gemaakt is, kunnen de gaten voor de vijzen er ook ingemaakt worden. Ik teken daarom cirkels op de hoeken, maar nu met een diameter van 3 mm. Daarna snijd ik ze 2 cm uit in alle onderliggende delen. Om de vijzen goed te laten passen heeft Autodesk Fusion een tool. Je kan die vinden onder Create. Het is de Create Thread tool. Hiermee kan je dus draad trekken in je 3D-prints. Ik selecteer hiervoor de binnenwand van de gaten die ik zo net gemaakt heb. Goed zien dat je alles selecteert. Omdat ik met verschillende bodies werk, selecteert hij niet direct alles. Je kan dan instellen wat voor draad je precies wil, maar bij mij staat dat juist, dus ik klik op OK. De case voor de PCB is bijna klaar, ik moet enkel nog rekening houden met hoe ik de PCB wil bevestigen in de case. Het PCB-design hangt hier ook vanaf. Ik ga daarom nu de binnenkant een halve centimeter naar binnen trekken. Zo zal er dus overal een halve centimeter tussen de PCB en de case zitten. Als dit goed is, kan je weer op Finish Sketch drukken. Dan ga ik nu dit vlak naar boven trekken voor 1,57 mm.
omdat dat de standaard dikte is van een PCB. En de offset heb ik ingesteld op 1 cm. Hierdoor zweeft de PCB boven het grondvlak. Uiteraard wil ik ook dat die afgerond is. Ik ga daarom weer een cirkel tekenen op de hoeken. Weer 6 mm diameter, dan krijg ik dezelfde afronding als daarnet. Het overige deel ga ik wegsnijden. Nu heb ik de vorm van de printplaat, maar nog geen ondersteuning. Daarom ga ik een cirkel tekenen op de hoeken, maar deze keer wel een diameter van 1 cm. In elke cirkel teken ik in het midden nog een 3 mm cirkel. Deze gaat het gat zijn voor de vijzen. Als dat overal getekend is, druk ik op Finish Sketch en dan ga ik deze cirkels uittrekken. Ik selecteer alles dat als steun voor de PCB moet dienen, dus alle cirkels, het middelste gat niet, want dat wordt een gat voor schroeven, maar ik selecteer wel de ronding die aan de buitenkant van de cirkel zit. Zo heeft de printplaat aan de hoeken straks ook steun. Ik trek alles naar onder en dan klik ik in het venster aan de buitenkant op New Body, dan krijg je een 3D vorm. Ik zet het middenste gedeelte van de case even onzichtbaar en de PCB wel zichtbaar. En dan ziet het er zo uit. Nu moeten er enkel de gaten voor de schroeven nog worden ingemaakt. Ik snijd het 1 cm naar onder uit. Dan kan je hier ook terug schroefdraad intrekken. Ik klik hiervoor terug op Create en dan op Thread. Dan moet je weer alle binnenwanden van de gaten selecteren en dan op OK klikken. Nu zit hier ook een M3 schroefdraad langs de binnenkant in. De case is nu klaar. Wat je nu moet doen om er een echte PCB van te maken is klikken op Create en dan helemaal onderaan op Create PCB, waarin je dan moet klikken op Create Linked PCB. Dan moet je op OK klikken en dan zie je hier deze PCB. Hier loopt het vaak fout. Het lukte me in het begin niet om de PCB juist te definiëren. Eerst moet je de positie van de PCB definiëren. Daarvoor moet je hier bovenaan op Define Board drukken. Dan selecteer je alles dat een PCB voorstelt en zie je dat het assenstelsel juist georiënteerd staat. Als dit zo is, klik je op OK. Anders wissel je de X, de Y of de Z-as tot het goed staat en dan klik je op OK. En dan zie je de volledige PCB verschijnen. De volgende stap is het maken van een 2D PCB. Daarvoor moet je hier bovenaan klikken op Push to 2D PCB. Hij gaat je vragen om de PCB op te slaan en hier moet je drukken op Save en Continue. Nu kom je hierin terecht. Het ziet er ingewikkeld uit, maar het wordt snel duidelijk. Voor we beginnen aan het tekenen van de PCB wil je vast graag weten waar je die kan bestellen. Het bestellen van de PCB's heb ik gedaan bij de sponsor van deze video, JLC PCB. JLC PCB biedt eenvoudige, betaalbare en betrouwbare PCB en PCBA oplossingen, waarmee elektronica-ingenieurs hun projecten efficiënt kunnen ontwikkelen. Het is eenvoudig, betaalbaar en betrouwbaar. Het maakt projecten ontwikkelen zoals mijn LSM-project stukken sneller. Ontvang 1 tot 8 laagste PCB's vanaf slechts €2. Efficiëntie op grootschalige productie verlaagt de kosten en levert ongeëvenaarde prijzen op. Op de kwaliteit en levertijd kan je ook vertrouwen. Alles wordt intern gemaakt. Dit garandeert stabiele kwaliteit en strikte controles in elke productiestap. Zo wordt bijvoorbeeld elke PCB eerst nagekeken door een team. Geniet dus van supersnelle PCB-productie in slechts 24 uur. Eenvoudig in gebruik, betaalbaar om te maken en betrouwbaar. Je kunt altijd rekenen op JLC PCB. Mis de JLC PCB 6 laagste PCB-actie niet, ontvang €30 korting met een coupon en geniet van hoogwaardige 6 laagste PCB's voor slechts €5. Inclusief 2 uur enig afwerking en geen engineeringkosten voor via InPad PCB's. Dankzij JLC PCB heb ik deze video kunnen maken.
Laten we starten met het tekenen van de PCB. Wat we nu moeten doen is eerst deze 2D PCB opslaan en dan drukken op New Electronics Design. Dan kom je hierin en kies je Reference a PCB Document. Hier in dit venster selecteer je dan het PCB document dat we zo net hebben gemaakt. Dan opent zich normaal gezien het venster met je 2D PCB. Dan klik ik hier links in de hoek op Switch naar Electronic Circuit. En dan hebben we ook nog een circuit aangemaakt. Hierin kan ik nu echt beginnen met het circuit van de PCB te tekenen. Omdat ik voor mijn project een ESP32 ga gebruiken en hier nog geen model en footprint van zijn, zal ik die dus eerst zelf moeten maken. Daarom ga ik dit eerst even opslaan en dan ga ik een eigen Electronics Library aanmaken. Dat doe je door hier in de hoek linksbovenaan te klikken op New Electronics Library. We komen nu in dit venster. Hier ga ik eerst een nieuw component aanmaken en die noem ik ESP32. Dan kan ik door naar het volgende stukje en dat is Add Symbol. Wat je hier moet doen is een symbool maken. Dit is dus hoe je hem zal zien in je schema. Ik ga 38 pins plaatsen met telkens één hokje tussen. Normaal gezien is de afstand tussen zo twee hokjes precies de afstand die zit tussen twee ESP-pinnen. Wanneer de 38 pins getekend zijn, kan je ze nog verbinden met deze lijntool. En dan schrijf ik er nog bij ESP32, om te weten op het schema dat het een ESP32 is. Dan geef ik elke pin de echte naam van de pins op de ESP. Ik zet ook de tekst nog in het vierkant. De volgende stap is het maken van een footprint. Hiervoor moet je klikken op New Footprint en die geeft je best weer de naam van het component. De footprint is eigenlijk de set van gaatjes die in een PCB geboord worden. Voor de ESP32 zijn dat dus 38 gaatjes. Om deze te maken klik je bovenaan op PTH-pad. PTH betekent Plated Through Hole. En dat wil dus zeggen dat de gaatjes door de PCB heen zitten. Ik zet weer 38 gaatjes neer met telkens één hokje ertussen. Laat in de reacties weten waarom jij een PCB wil maken, ik ben heel benieuwd. Als dit goed staat, weet je natuurlijk nog niet of de ESP32 er wel echt op zal passen. Daarom ga ik hier nu rechts klikken op dit model en dan op Create New 3D model. Dan ga je normaal gezien de pads in 3D zien. De truc is nu om een 3D model van de ESP32 met 38 pins in dit 3D model te importeren. Dat doe je door hem als apart design in Autodesk Fusion te openen en hem dan op te slaan en dan er rechts op te klikken en te kiezen Insert into Current Design. Hij is nu geïmporteerd in dit design, maar hij is totaal fout georiënteerd. Ik ga hem dus verplaatsen zodat hij precies op de pin staat. Je ziet hem hier nu over de pin staan. Ik zet een kant van de ESP al over een rij pins. Je ziet dat de ruimte tussen de pins in een rij overeenkomt met de ruimte van de pins in een ESP, maar dat de rijen te dicht bij elkaar staan. Om dit op te lossen klik je bovenaan op Finish en ga je terug om de footprint te bewerken. En dan klik ik hier onder het icoontje 3D model op mijn ESP32 document. Ik krijg het hier terug in 3D te zien. Het zou kunnen dat je ze per ongeluk gespiegeld hebt tijdens het juist zetten van de pins. Het is dus belangrijk op het einde alles nog eens na te kijken. Ik pas ze nog een aantal keer aan totdat ze precies passen. Het zou kunnen dat de vooringestelde gaatjes te klein zijn voor de ESP. Wanneer dit zo is, moet je in het footprint tabblad de diameter van de gaatjes aanpassen. Ik heb ze achteraf ingesteld op 40 mm.
Op het moment dat het er goed uitziet en alle pins juist overeenkomen, moeten we terugkeren naar het begin. Daar moet ik de pins nog aan elkaar koppelen. Je moet hiervoor klikken op het Components tabblad en daar klikken op Add Local Package. Hier moet je elke pin laten overeenkomen met elk gat van de footprint. Dus het is belangrijk om dit in de juiste volgorde te doen. Als alles geconnect is, mag je klikken op OK. En dan is dit component klaar. Ik deed voor mijn lineaire synchroonmotorproject nog eens hetzelfde met alle andere componenten, omdat ik zeker wou zijn dat alles precies paste. Wil je de achtbaanlancering niet missen, vergeet deze video dan niet te liken en abonneer je alvast op mijn kanaal. Ik heb alle componenten aangemaakt in mijn eigen bibliotheek en kan ze nu gebruiken in mijn circuit. Je moet nu teruggaan naar de Electronic Circuit pagina en daarin kan je het circuit tekenen. Ik selecteer mijn library met mijn componenten en zet ze zoals ik het in het echt ook zou willen neer in dit blad. Wat we dan gaan doen is alles met elkaar verbinden. Dit kan op twee manieren. Je kan op iets klikken en het een naam geven, bijvoorbeeld GND, en dan op iets anders klikken dat daaraan verbonden moet worden en het ook de naam GND geven. Dan zijn ze automatisch verbonden. Ik ga dit niet doen omdat ik graag de verbindingen wil zien. Wat je daarvoor moet doen is bovenaan de pagina klikken op Net. Met deze tool kan je elke verbinding maken die je wil. Ik begin met de 3,3 volt. Dat pad moet gaan naar pin 1 van mijn connectormodule. Vind jij deze video nu al interessant? Vergeet hem dan niet te liken en abonneer zeker op mijn kanaal. Daarna maak ik pin 2 vast aan de GND van de ESP32. Ik doe hetzelfde met alle andere verbindingen en dan krijg je dit circuit. Wanneer je denkt dat je klaar bent, kan je klikken op 2D PCB Document en dan zie je alle gaten voor de componenten die je zo net gemaakt hebt en aangesloten in het circuit naast de PCB staan, verbonden met airwires. Dit zijn eigenlijk paden die nog niet echt verbonden zijn. Ik zet alles neer op de PCB zoals ik dat wil. Het enige wat hier ingewikkeld aan is, is dat je niet kunt zien welke footprint wat is. Ik vind dat het in deze fase wel op een spinnenweb lijkt, maar een keer dat het allemaal op zijn plaats staat, ziet het er veel rustgevender uit. Ik vond dat ik toch een paar poorten ontbrak en ik heb daarom in mijn circuitpagina nog een component toegevoegd.
Als de componenten op hun plaats staan, kan je beginnen met het verbinden van de punten met echte paden. Daarvoor klik je op Route Manual. Er bestaat ook een autorouter, maar die ga ik nu niet gebruiken. Voor de 20 volt paden waar een vrij hoge stroom door moet lopen, gebruik ik dikkere paden. Er zijn online tools om de dikte uit te rekenen. Ik verbind alle pins aan elkaar waartussen zo'n geel draadje hangt. Je moet wel zelf bepalen hoe dik de trace moet zijn. Wat je ook kunt doen is een trace maken, dan links bovenaan in de hoek in de plaats van de top layer de bottom layer kiezen. En dan verder gaan met dat pad. Dat laat je toe om meerdere paden te kruisen. Wat je eigenlijk doet is een pad beginnen aan de bovenkant, maar dan zit er een pad in de weg. Je gaat dus naar onder om dat pad te doorkruisen. Omdat deze PCB een vrij hoge stroom zal moeten weerstaan, ga ik niet kiezen voor een breed pad, maar om een volledige bovenkant dat zal dienen als een pad. De oppervlakte zal op die manier sowieso groter zijn dan het grootste pad dat ik kan tekenen, want de oppervlakte waar geen lijntje loopt zal nu bijvoorbeeld de GND worden. Je doet dit door op de zijkant van de PCB te klikken en dan op Convert to Polygon. En dan klik je op Copy, dan klik je op Top. En dan geef je het de naam van het pad dat het moet vervangen. Ik kies dus voor GND. Daarna kan ik alle lijntjes die de GND voorstellen verwijderen, want die heb ik nu niet meer nodig. En voor de onderkant van de PCB ga ik nog eens hetzelfde doen. Ik ga daarvoor nog eens op de zijkant klikken en op Convert to Polygon. Dan klik ik op Copy en deze keer op Bottom in plaats van Top. Ik geef het de naam 20 volt plus en dan vervangt dat het hele vlak van mijn 20 volt traces. Dit is super handig. Als alle componenten juist staan en juist verbonden zijn, dan klik je op Design Rules Check. Dat staat onder het Rules tabblad. Hier gaat het programma zeggen of er nog fouten in zitten, bijvoorbeeld een pad dat te dicht tegen de rand ligt. Ik los alle foutmeldingen op en check alles opnieuw. Als alles juist is, vind ik het nog interessant om de namen van de componenten erbij te zetten. Dat maakt het solderen een pak makkelijker. Wanneer je denkt dat dit goed is, komt nu echt iets wat super cool is. Om de PCB in 3D te zien, klik je hier in de hoek op Push to 3D PCB. En dan zie je gewoon de PCB opgebouwd worden. Wat ik hier doe is kijken of alle componenten goed staan, of ze passen op de plaats waar ze moeten staan, of alle gaatjes groot genoeg zijn. Allemaal zeer belangrijk. Ik dacht ook aan de mogelijkheid om mijn logo erop te drukken. Je moet daarvoor klikken op het tabblad Automate en dan bij Automation op ULP. Hier klik je Import BMP Simple. Dan selecteer je je logo. Dit mag maar in één kleur en ik verdubbel hier de afmetingen omdat het anders wat klein is. En dan druk je op OK. En dan wordt de hele afbeelding opgebouwd uit lijntjes. Ik selecteer het hele logo en sleep het op zijn plaats. En dan kan je alles in 3D bekijken. Ik heb wel nog alle gaatjes aangepast, omdat ze toch te smal leken. Ik ben dus teruggegaan naar mijn library. Daarin heb ik ze in het onderdeel Components gedisconnect en dan heb ik ze bij Footprint breder gemaakt. Daarna moest ik ze wel terug connecteren en ze op de juiste manier verbinden. Sommige paden heb ik nog iets breder gemaakt naar 12 mm en ik heb nog een coole connector erop gezet voor een adresseerbare ledstrip aan te sturen. Ik heb de paden nog een klein beetje verlegd en wanneer dat uiteindelijk allemaal goedgekeurd was, zag het er zo uit.
We moeten nog snel het PCB-bestand exporteren. Dat doe je hier bij Manufacturing en dan op Export Gerber. Nu we die hebben, kunnen we verder. Nu kunnen we hem bestellen. Dat heb ik gedaan bij JLC PCB. Het is super makkelijk. Upload hier je Gerber-file, ontvang direct je offerte en plaats je bestelling. Het is net zo eenvoudig als online shoppen. Op hun website kunnen we de specificaties van de PCB kiezen, de kleur, het materiaal en superveel andere dingen. Hier bovenaan kunnen we klikken op de PCB om hem nog eens te zien, te inspecteren. Je kan elke laag bekijken en zelfs in 3D. Alles ziet er super goed uit en dan kan ik hem bestellen. Het gehele productieproces is te volgen op hun website en in hun app. De PCB's waren razendsnel gemaakt, nog geen 2 weken later en dit pakket werd bezorgd. Hierin zitten mijn zelfgemaakte PCB's. Ik ben benieuwd. Dit zijn ze. Ze zijn super mooi afgewerkt, super snel geleverd. Wat wil je nog meer? Ik heb je laten zien hoe je zelf een case tekent, een PCB van een 3D sketch maakt, een library kunt maken, een circuit maakt en uiteindelijk je eigen PCB tekent. In de volgende video ga ik aan de slag met deze PCB. Vond jij deze video interessant? Abonneer dan op mijn kanaal en tot de volgende video.